In 4 maanden tijd is het ziekenhuis in Dokkum voor een heel groot part op de schop west. Reden voor de verbouwing is benammen dat het algeer goed keerper mat. Maar de bedoeling is ook dat het er beter op wordt. Efficiënter om correct te wezen. Al is dat op zijn eerste dag nog dreig, want elk moet zijn paard weer even vinden. Patiënt en personeel. Nou, ik denk dat de grootste verandering is natuurlijk gewoon dat we echt in een compleet nieuwe ruimte van het ziekenhuis komen binnen. Dat is één ding. En het tweede ding is natuurlijk echt een hele grote verandering, dat het hele werkproces veranderd is. Om geld te besparen is het ziekenhuis flink inkrompen. Ongeveer de helft van het gebouw is nu leeg. Er wordt een nieuwe bestemming verzocht of het wordt sloopt. In het nieuwe gedeelte binnen je de laatste puntjes op de i zetten. Met de bouw van nieuwe spreekkamers, nieuwe balies en speciale hokjes voor het meidje van vervolgafspraken. In principe ben op deze afdeling alle morgen sloopt. Om met name ook die spreekuur afhandelplekken te kunnen meidje. En ook om universele spreekkamers te meidje. Want de spreekkamers worden je opbroekt van meerdere specialismen. Dus het is net meer zo dat één specialist een eigen kamer had. Maar al naar gelang de dagen kinderen wisseld worden van kamer tussen specialisten. Voor de dokters betekent een minder groot ziekenhuis vreemd genoeg meer ruimte. Van één kamer naar 3. En dat werkt het volle vlugger. Je kunt hier heel duidelijk zien het verschil met het oude gedeelte, waar we alleen 1 spreekkamer hadden, waar patiënten zich ook moesten aan- en uitkleden. Waardoor dat veel minder comfortabel was voor patiënten, maar ook veel minder efficiënt, want daardoor liepen de spreekuren soms uit. En nu kunnen wij hierachter in 1 spreekkamer de patiënten zien en in de behandelkamers daar het aan- en uitkleden laten gebeuren. Het moet er dus voor de patiënt beter op worden. Meer privacy en vluggere afspraken. Voor het personeel is het vooral afscheid nemen van een protte collega's. We moesten afscheid nemen van een hele grote mensen, omdat we zwaar bezuinigen moesten. 120 mensen met de oorzen omzien. En daar wordt nog driftig om werken om die mensen weer te leiden naar de arbeidsmarkt. Maar dat is natuurlijk wel een hele opgave.